Bij een ghetto denken de meeste mensen aan probleemwijken in de VS, zoals de Bronx in New York of Compton in LA. Toch komt het oorspronkelijke ghetto niet straight out of Compton, maar uit de Italiaanse sprookjesstad Venetië. Een eeuw of vijf geleden moet de Joodse gemeenschap in Venetië verkassen naar een aparte wijk aan de rand van de stad. Weinig sprookjesachtig, zeker omdat de Joden na zonsondergang hun wijk niet uit mogen. Nou ja, dan maar weer een spelletje, mens erger je niet. De wijk waar de Joden worden ondergebracht noemen de Italianen het Ghetto Nuovo. Nieuw ghetto dus, zo nieuw dat er nog geen enkel ander ghetto is. Maar dat duurt niet lang. Ook in Polen en Portugal lopen ze warm voor het principe. En ook de naam wordt voor het gemak maar overgenomen. In de 18e eeuw worden de Joden weer bevrijd uit hun ghetto's. Totdat ze er later door de nazi's weer ingejaagd worden. Wat een gesol met ome Sal. Tegenwoordig wordt de term ghetto gebruikt voor iets wat sjofele wijken waar één bepaalde etnische groep overheerst. Zoals de Bronx of Compton of het kabouterdorp in onze eigen sprookjeshoofdstad.